Hallo allemaal, een hele fijne hallo allemaal. En vanuit mijn waskamer wil ik jullie graag welkom heten in mijn waskamer. En dat moet ik lekker weten. Ik wilde het vandaag graag even met jullie hebben over gezondheid. Ja, had je. Nee, ik wilde het vandaag met jullie hebben over de wondere wereld van de wortel. Oh, een wortel. En weet je wat ze in de volksmond, in de oude zaag en de folklore zeggen over wortel? Weet je het? Weet je het? Wortels zijn heel goed voor je ogen. Voor je ogen. Hallo, ogen. Wortels zijn goed voor je ogen. En dat moeten de wortels lekker weten. Maar goed, dat zeggen ze. Dat zeggen ze, maar is het ook echt waar? Is het ook echt waar? En dat, lieve mensen, gaan wij vandaag ontdekken. Of wortels goed zijn voor jouw ogen. Kom, kijk je met me mee? Zal ik hem even omdraaien misschien? Anders zit hij met het groen erin. Nou, ik hou niet zo van dat groen. Klimaatcrisis. Ik doe het gewoon. Kom, we gaan ervoor. Ha! Oh. Nou, ik moet zeggen. Hoeren, moeder, neuken. Vervliegende. Fuck. Ik zie helemaal geen kanker. Als er een wortel in mijn oog zit. Dus wat dat dan gaat. Is deze wortel niet goed voor mijn rechteroog? Ik zou eventueel mijn linkeroog nog kunnen proberen. Maar ik denk bij mezelf. Misschien kunnen jullie zelf ook eens even ervaren. Of die wortel dan goed is voor je oog. Voor je oog, daar komt hij. Yes, pak hem aan, baby. Hoe voelt dat? Ik ram die wortel in je oogkas. Oh, en? Zie je het licht al? Hè? Huh? Zie je het licht, motherfucker? En wat vonden jullie ervan? Ik weet het niet. Ik heb niet echt het idee dat het echt heel erg slecht was voor mijn oog. Of jullie. Maar ik heb ook niet het idee dat het echt bijzonder goed was voor mijn oog. Of jullie. Maar laten we het de mensen op straat even vragen. Hallo mensen op straat. Zijn wortels goed voor je ogen? Wat zeggen de mensen op straat? Hoezo heb je geen mening? Oh, je kijkt geen televisie en je leest geen kranten en je kijkt geen Eva Jinek en zo. Dus je hebt geen mening. Ja, beter voor je, kut hé. Nou, dit was het verhaal over wortel. En een hele fijne hallo allemaal. Mwah.